Goedemorgen, wij gaan van start met de eerste IBOP van 2026. De catalogusnummers daar rijden een beetje door elkaar heen en hier en daar is een uitvaller. Wij gaan van start met nummer 9, Floris van Dijkemansstaten, voorgesteld door Jitske van der Wij. Jitske, als jij zover bent, mag je starten. Succes!
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Floris van Dijklandstaten. Een paard dat binnenkomt met veel front. Het paard heeft op zich een sterk achterbeen. Maar doordat hij zich nog te vasthoudt in zijn lichaam, nog te strak in de rug blijft, kan hij de kracht van het achterbeen niet optimaal gebruiken. We zien in de stap dat hij krachtig stapt, hij stapt takmatig, maar mist daarin een stukje schoudervrijheid. Hij mag zich daarin ook nog meer ontspannen, want nu houdt hij zo'n beetje die dansende pas in de stap. De draf moet hij het voorbeen meer uitleggen. We zien wel veel actie, maar het voorbeen blijft wat hectisch. En in de verruiming, hij heeft op zich, maakt hij wel ruimte, maar dan zullen we daarin nog wat meer naar een zweefmoment toe willen. En dan hebben we toch ook wel de bemerking dat hij rechtsvoor een afwijkende bewegingsafloop heeft. De galop, hij springt heel veel opwaarts, maar weet dat niet met ruimte naar voren te brengen. We willen graag dat de galopsprong ook meer gaat rollen. Dus kort samengevat, paard met veel front, moet meer ruggebruik krijgen, moet meer balans houden en zich wat losser laten in zijn lijf. Cijfers. Wij hebben gegeven voor de stap een 6,5. Voor de draf een 6,5, de galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6,5, impuls een 6,5, geeft een totaalscore van 70 punten. Onze volgende combinatie, moeten we even kijken wie krijgen we nummer 2 in de baan. Dat is Macho van de Grachten. Uit de Grachten, voorgesteld door Robin van Lierop. Robin, als jij zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar Macho uit Utergrachten, nummer 2. Een paard met een goede houding, fijn voorgesteld. De overgangen zijn vloeiend, heeft een goed schakelend vermogen. De stap is functioneel met een goed lichaamsgebruik. De draf is correct en in balans, maar mag achter sterker doortreden. De galop heeft een voldoende sprong, mag achter ook meer doortreden, maar kan heel goed terugkomen. De volgende cijfers op de stap een 7, draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7,5, souplesse 7,5, schakelen een 7, impuls een 7 en dat maakt een totaal van 78,5. We gaan nu kijken naar nummer 5. Mirte van Pannenkoeken. Met Kenna Bakker. Succes!
Wij hebben gekeken naar nummer 5, Meerte van Pankoeken. Wij hadden een beetje het idee kennen dat hij wel echt last van de spanning had. Het was, eigenlijk zagen we op het eind van de proeven, kregen we een iets ander beeld van het paard dan de eerste helft van de proef. En we zien wel Merrie met veel activiteit. Het achterbeen staat eigenlijk altijd aan. De stap die is zuiver, het stapt ook heel resoluut vanuit het achterbeen. Ja, de draf die geeft wel veel activiteit, maar er blijft toch te veel voorover lopen in het drompen. We willen meer opwaarts vanuit de schoft. Maar we zagen wel gewoon in je laatste rondje halstrek en dan komt er iets meer rust en dan komt er ook een stukje meer balans. En de galop, ja, de galop, 2 totaal verschillende galoppen. De linksom of rechtsom had hij echt moeite met de takt, heeft hij gewoon een hoog bewegingsritme om die galop te kunnen houden. Terwijl dat hij links, zagen we een hele mooie galop komen. Dus maar goed, we moeten wel op een gemiddelde, brengt ons dat van een cijfer waar we graag hoger willen zien, maar het is even wat het is. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 73 punten. Wij vervolgen het programma met nummer 6, Tirske van de Noordzijde, voorgesteld door Britt de Bruin. Britt, als de baan vrij is, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar Teerske van de Noordzijde, nummer 6. Het paard doet nog wat groen aan, is wat zoekende in de houding en balans. De stap is kwetsbaar in de takt, mist hierbij ook wat afdruk en lichaamsgebruik. De draf heeft een wat hoger ritme, we zien graag hierin ook meer lichaamsgebruik en afdruk. De galop is correct, is ook keurig aangesprongen, maar mag hier meer doorspringen. We komen op de volgende cijfers. De stap een 5, de draf een 6, galop 6,5, houding en balans een 6, souplesse een 6, schakelen 6 en impuls een 6. Dat is een totaalscore van 65 punten. We gaan nu kijken naar nummer 7, Lutske met Natasja Gielen. Succes!
Wij hebben gekeken naar nummer 7, Lutske, voorgesteld door Natasja. Natasja, wij willen jou de complimenten geven voor je sympathieke wijze van rijden. Je hebt je paard gewoon keurig voorgesteld en wij zitten zo naar jullie te kijken en zeggen, die twee hebben plezier met elkaar. Hoor je het niet? Zo wel? Nou, even opnieuw. De complimenten voor je wijze van rijden. Want het zag er gewoon heel sympathiek uit. En wij zaten zo naar je te kijken en zeggen van, nou, deze twee hebben plezier met elkaar. Maar het gaat bij deze beoordeling niet alleen om het plezier. Even doornemen. De stap die is goed in de takt. Willen we graag nog wat meer activiteit vanuit het achterbeen. De draf, weet je doet alles heel netjes, maar de draf dat mist dan zo'n sprankeltje. Het paard gaat wel verruimen, maar dan gaat hij te veel naar de voorhand. Dan willen we dat hij meer bergen op gaat. De galop gewoon keurig netjes, maar we willen wat meer lichaamsgebruik. En hier ook dat hij meer vanuit de schoft opwaarts springt en dat het achterbeen gewoon meer onder de massa gaat springen. Dus dat brengt ons tot de volgende cijfers. Voor de stap een 6,5, voor de draf een 6,5, voor de galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 73 punten. Gaan wij verder met nummer 8. Rientje Rinus, voorgesteld door Corina van der Bunt. Als de baan vrij is, mag je starten, Corina. Veel succes.
We hebben gekeken. We hebben gekeken naar nummer 8, Rientje Rienes. We hebben met plezier gekeken naar deze presentatie. Zeer fijn voorgesteld en een zeer getalenteerd paard. Heeft een goed schakelend vermogen. De stap is takmatig, maar iets gehaast, maar wel actief. De draf, heel veel zelfhouding, opwaarts. Veel techniek in de benen, veel afdruk en swing. De galop heeft een goede sprong en met heel veel afdruk. We komen op de volgende cijfers. Stap een 7, draf een 9, galop een 8, houding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen een 8 en impuls 7,5. Dat maakt een totaal van 87 punten. Gefeliciteerd. We gaan nu kijken naar nummer 1. Bokken van Dijkmania Staten met Jitske van der Wij. Veel succes.
Wij hebben gekeken naar nummer 1, Bokken van Dijkmania Staten. Een paard dat met veel houding binnenkomt. Het paard presenteert zich ook met veel trots. Hè? Stapt goed in de takt, stapt actief, maakt een mooie overstap. Zowel in de draf als in de galop vinden we gewoon zijn basisgangen. Of het nou een arbeidsdraf, arbeidsgalop is, heel correct. Ik vind ook dat het, of wij vinden ook dat het paard daarin laat zien dat het veel aanleg heeft voor de extra verzameling. Het manco, als ik het zo mag noemen, zit hem wel in de verruimingen. Want dan, als jij een middendraaf rijdt, wordt hij loperig, ben je het zweefmoment kwijt. En we vonden de verruiming in de galop, magertjes. Daar hadden we graag meer verschil in willen zien. Wij hebben de volgende punten gegeven. 7 voor de stap, 7,5 voor de draf, een 7 voor de galop, een 7,5 voor houding en balans, een 7 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen, komt dus mede door de verruimingen. En een 7 voor de impuls geeft een totaalscore van 78,5. Dan gaan wij verder met nummer 10. Reina Bente, nummer 10. Voorgesteld door Annemieke Brinkman. Annemieke, als straks de baan vrij is, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 10, Reina Bente. Paard is netjes voorwaarts voorgesteld, maar mag meer oprichting tonen en mag meer groeien in de kracht. De stap is takmatig en actief, mag meer lichaamsgebruik tonen. De draf is takmatig, maar heeft hierbij een hoog ritme, mist de gedragenheid. De galop mag meer gesloten en sprong tonen. We komen op de volgende cijfers. De stap een 7, draf een 6,5, galop een 6, houding en balans een 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 6,5. Dat maakt een totaalscore van 69,5. We gaan nu kijken naar nummer 11, Pien van stal Sluisweg met Hanneke Ariens. Veel succes!
Wij hebben gekeken naar nummer 11, Pien van stal Sluisweg. Ja, je maakt het ons niet zo gemakkelijk, Hanneke. Paard is in de stap heel ruim, goed in de takt. Oppassen dat het achterbeen net niet te traag wordt. De draf, in de gehele draf, hè, dan moet je wat losgelatener in de bovenlijn zijn, wat losser, wat losgelatener nek- en kaakgewricht. De draf is op zich correct, maar we missen wel een stukje afdruk. En dan in de verruimingen, dan loopt ze te veel van het achterbeen weg. Ja, en de galop, dat is ook een dingetje. Hè? We willen graag punten geven, maar een paard wat zoveel moeite heeft om het ritme te houden, om balans te houden, ja, dat maakt het ons moeilijk om daar een goed cijfer voor te geven. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Een 7,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 5 voor de galop, een 6 voor houding in balans, een 6 op de souplesse, een 6 voor het schakelen. Hè, het is gewoon de overgangen ook van draf naar stap. Ja, hij doet er bijna een half rondje over om in stap te komen. En dat moet ook gewoon directer zijn. De impuls, een 6 vanwege de galop. Geeft een totaalscore van 68 punten. Wij gaan naar de laatste combinatie onder het zadel. Dat is Toto G van het Scannen Ein. Voorgesteld door Monique Brandsma van der Meij. Monique, als de baan vrij is, mag je starten. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 3, Toto van het Skerne Eind. Een paard met een goede looplust, mooi in het front. In de verruimingen zien we dat hij te veel versnelt. We zien dan graag meer verruiming. De stap is voldoende ruim en actief. De draf is actief, maar we zien graag meer gedragenheid. De galop heeft een goede techniek, maar we zien hierin ook graag meer de verruiming. Alles schakelijk zien we dat hij gaat versnellen in plaats van verruimen. We komen op de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 6,5, impuls een 7,5. Dat is een totaalscore van 75 punten. We gaan nu kijken naar nummer 16, Vera van der Ridderdiek met Age Okkema. Veel succes!
Nummer 16 heeft de baan verlaten, even vanwege het ongelijk zijn in het voorbeen. We nemen even een korte pauze dat de baan gesleept wordt. En dan na de pauze gaan we verder met de aangespannen combinaties.
dat gaat ook al, dat gaat ook het water kennen, denk ik.
hebben gekeken naar nummer 13, Tanja van der Ridderdiek, met een kleine onderbreking die gelukkig goed afgelopen is. Het paard heeft een goede activiteit, goede verruimingen en heeft heel veel souplesse. Heeft een goede ruime stap, actief, goed lichaamsgebruik. De draf is actief, ruim en laat een goede verruiming zien. De galop heeft wat een hoog tempo, maar blijft hier wel bij het achterbeen goed gebruiken. Wij komen op de volgende cijfers. Stap een 8, draf een 7,5, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 8, schakelen 7,5, impuls 7,5, een totaalscore van 82 punten. Gefeliciteerd. We gaan nu kijken naar nummer 14, Jenna Wietske van de Polen, gereden door Sybren Minkema.
Wij hebben gekeken naar nummer 14, Jenna Wietske van der Polen. Paard wat vandaag gewoon even te veel spanning bij zich had. Hè? Paard komt binnen en dan zie je een paard met een deftige houding binnenkomen. Maar er zijn eigenlijk steeds 2 soorten draf bij het paard. Komt hij voorbij de BE-lijn, dan is alles heel spannend. En zien we hem aan de achterzijde van de baan, dan gaat hij meer ontspannen, krijgt een stukje meer lossigheid. De stap die is heel correct in de takt. Daar toont ze een heel goed lichaamsgebruik. Ja, de draf, dat is wat gespannen en er komt ook de verruimingen niet ten goede. Hè. Dan drukt ze toch te veel de rug weg en gaat wat versnellen in plaats van verruimen. Ja, in de galop kon ze de spanning ook niet af laten vloeien, waardoor ze toch moeite met de ritme en de takt had. Dus voor vandaag de volgende cijfers voor dit paard. Stap een 7,5, de draf een 7, de galop een 6, houding in balans een 7, souplesse een 6,5, schakelen 6,5, impuls nog een 7, geeft een totaalscore van 75 punten. Wij vervolgen zo direct met nummer 15, Rut van... Ja, het is even afwachten, we gaan uit van nummer 15. Rut van Lucania, voorgesteld door Age Okkema.
We hebben gekeken naar nummer 15, Rut van Lusania. Vriendelijk voorgesteld, paard mag meer tot dragen komen. In de verruimingen mist het de kracht en blijft hierin wat op de voorhand. De stap is kort en mist het lichaamsgebruik. En is ook kwetsbaar in de takt, met name in de overgangen. De draf heeft voldoende houding, maar mag meer lichaamsgebruik en kracht tonen. De galop heeft een goede houding en een hele goede sprong. We komen tot de volgende cijfers. Een stap een 5,5. Draf een 6,5. Galop een 7. Houding en balans een 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impulsen 6,5. Dat komt op een totaalscore van 70,5. We gaan nu kijken naar nummer 17, Vorstin van Lapinenburg. Ook door Age Okkema, dus neem de tijd.
Agen, bedankt voor deze voorstelling. Hey. Imponerend paard, komt met veel houding binnen. En die houding weet hij eigenlijk de gehele proef goed te houden. Een paard wat overtuigend vanuit het achterbeen goed in de takt stapt. De draf valt op door de sterk achterbeengebruik. De verruimingen zijn goed in balans.
kan nog iets groeien, maar het paard laat geen enkel moment een versnelling zien. Dus dat is heel goed uitgebalanceerd. De galop, ja, die valt ook op door veel ruimte, blijft opwaarts. Daarin kan hij nog een beetje sterker worden, maar we willen ook iets te zeuren overhouden. Hè? Moeten we je blijven uitdagen. Cijfers. Stap 7,5. Draf een 8. Galop een 7. Houding en balans 7,5. Souplesse 7,5. Schakelen een 7. Impuls 7,5. Geeft totaalscore van 82 punten. Hiermee zijn we aan het eind gekomen van deze IBOB. WB Stables bedankt voor het beschikbaar stellen van de baan. En we zien jullie de volgende keer weer.